Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Finomark. En Finomark is een dochteronderneming van Neo Finance. En als je een Neo Finance account hebt, dan heb je ook een rekening bij de Centrale Bank van Litouwen gekregen. Die bankrekening staat dan op je eigen naam. En die bankrekening zal beide platforms voorzien van financiën. En dan moet je ook weten dat Neo Finance eigenlijk op dit moment nog de bovenliggende partij is tussen die twee platformen. Waardoor er dus een aantal zaken voor Finomark via Neo Finance lopen. Dat zal in de toekomst gaan veranderen, maar nu is dat nog zo. We gaan eventjes kijken naar mijn Neo Finance account. Nou, je ziet hier mijn account. Ik heb nog 69 euro openstaan. En je ziet dat er een aantal leningen in de open markt staan. En als je dan iets naar beneden scrolt, dan zie je Finomark. Er is ook een lening hier bij Finomark. Wat is nou het verschil tussen Finomark en Neo Finance? Neo Finance die verstrekt leningen aan particulieren. Finomark verstrekt leningen aan bedrijven en ondernemers. En het verschil is hem dan dat zo'n onderneming meer kan lenen en vaak korter leent, een iets lager rente betaalt dan particulieren, maar die onderneming en die ondernemer, die hebben vaak ook meer onderpand. Nou, we gaan eens kijken. We zien hier Finomark. Hoe kom je daar? Nou, de ene mogelijkheid is om dan dit aan te gaan klikken. Dan klik je hier op dit nummer. Je kan ook bij investeren klikken, maar ik klik even hier. En dan moet je inloggen bij Finomark. Nou, dat is dan helaas in het Litouws, dus dan hoop ik dat dat vertaald kan worden. Wat je ook kan doen, ja, hier is hij. Je kan ook hier naar de LT, dan moet je dan NL invullen. Cookies, dat ben ik helemaal goed. Dan moet je hier je telefoonnummer invullen. Zonder nul. En dat is toch wel handig om daar Nederlands van te maken, maar dat doe ik nu nog niet, want dan ben ik weer helemaal opnieuw. Ja, zie je. Hier moet je code invullen. Die code is dan via sms. Bij Neo Finance kan je ook via een ander authenticator kan je melden, maar bij Finomark is het nog via sms. Dus ik krijg een sms'je. Ja, daar is hij al. En dan ben ik ingelogd bij Finomark. En dan zie je hier, ik ga het toch even Nederlands van maken, want dit is toch wel ergelijk. Dan zie je een aantal dingen. Dit is de open markt, die zie je hier. Deze is nog niet volledig gefinancierd, dus dat is de enige lening die nog een stukje open staat. Je kan als lener meer dan 500 euro hier inzetten, als je dat zou willen. Nou, als je meer details wilt, dan ga je in detail aanklikken. En dan kan je zien wat dit bedrijf doet. Nou, dit bedrijf is een verhuurbedrijf van mini-graafmachines en dergelijke. Mini-heftrucks, eventueel met machinisten. En van alles en nog wat verhuren ze. Dan kan je ook kijken van ja, wat doen ze daarmee en wat is hun balans en verdere informatie. Dat kan je allemaal doorlezen om te kijken van, hey, wil ik dit nu? Waar gaan ze het voor gebruiken? Nou, de ontwikkeling van het bedrijf. Hoeveel gaan ze lenen? Ze gaan een 20.000 euro gaan ze lenen. Dat is voor zo'n bedrijf niet zo heel erg veel, maar het is voor werkkapitaal 13% rente. De looptijd is 36 maanden. En ja, nou, dan kan je dus gaan kijken van, vind ik dit interessant? Als je dus wil investeren, dan kan je aangeven, ja, hoeveel wil ik doen? Nu zie je hier, ik heb maar 69 euro maximaal bedrag. Ja, dat is hetzelfde bedrag als dat ik in Neo Finance had. Dus vandaar dat ik maar weinig kan. Het minimale bedrag is 25 euro in dit geval. In Neo Finance is 20 euro. En ja, hier zou je dus kunnen zeggen van, ja, wil ik dat niet? Nou, dan ben ik hier nog niet echt goed aan het kijken van wat moet er dan precies gebeuren en hoe belangrijk is. Maar ik kan hier nu eens een keer een bedrag invullen. Ik vul 50 euro in en ik zeg investeren. En vervolgens moet je, ook hier krijg je dan die gegevens. Je zet op bevestigen en dan is het ingezet. En dan is er nog niet die lening verstrekt, maar het wordt wel van je ding afgehaald, van je totaal. Als ik naar boven kijk, hier zie je 19 euro nog maar. Nou, dat klopt, ik heb 50 euro eraf gehaald. Dus nu zou ik, als ik terug ga naar Neo Finance, dan moet je hier ook gaan zien, als ik deze vernieuw, dat hij op 19 euro staat.
Want het is dezelfde rekening. Dit is die rekening die ik heb bij de Litouwse Centrale Bank. Die staat op mijn eigen naam, maar er wordt dus, dat geld wordt eraf gehaald. Nou is het ook zo dat als ik bij overzicht ga kijken in Neo Finance, dan zie je hier opnames. Nou, hier zie je dan dat daar €50 bij is gekomen. Nou weet ik dat, ik heb dat van tevoren niet laten zien, maar dit zijn opnames die naar Finamark zijn gegaan. Dat is een beetje raar, een beetje onduidelijk, maar zo werkt dat. Dus ik heb nog zelf geen geld opgenomen van deze rekening, behalve dan dat het naar Finamark is ingezet. En je ziet dan direct dat ik €3245 in Finamark leningen heb ingezet. Dus dat valt allemaal nog wel mee ten opzichte van de 127.000 die ik bij Neo Finance heb ingezet. En het interessante is dat er dus meer onderpand is en dat je grotere bedragen kan inzetten. Stel je nou voor dat je zegt van ja, maar die markt in Neo Finance is me op dit moment te klein. Ik kan mijn geld niet inzetten. Nou, dan kan dat. Maar dan kan je dus ook zeggen, oké, dan ga ik wat meer geld inzetten in Finamark leningen. Op 13% is dat toch interessant om dat te doen. Dat zou je dus ook kunnen overwegen om dat te doen. Maar je ziet nu, dit is er vanochtend ingekomen en is nu ook al vol. Dus ook dit gaat vrij snel tegenwoordig, omdat er natuurlijk eigenlijk te weinig leningen zijn in Neo Finance op dit moment. En dat komt omdat er een aantal grote institutionele beleggers enkele miljoenen aan het inzetten zijn in het Neo Finance platform. En dat kunnen we terugzien, dit tekentje, Neo Finance AB. Via dit tekentje zie je dat er dus is geïnvesteerd in die lening. En 50% van veel van die leningen die hier staan, wordt dus eigenlijk door die institutionele beleggers al direct ingezet. En overal zie je dat koffertje. Hier dan een keertje niet, dat is een C-lening, want die leningen van institutionele beleggers zitten in A+, A en B leningen. En ja, dan zie je ook, ik heb hier toch 4 B-leningen automatisch weten te verkrijgen. Dus er komt meer ruimte. Heel langzaam zie je nu dat die miljoenen worden ingezet, zijn ingezet en dat er iets meer ruimte komt om voor anderen om erbij te komen. Ook hier zie je een aantal B- en A-leningen. Ik zit er niet in, maar ook die institutionele beleggers zitten er niet in. Dus er komt iets meer ruimte. Nou, en hier zie je dan weer 2 B-leningen waar ik automatisch in ben gekomen, maar ook die institutionele beleggers in zitten. Dat eventjes kort over Neo Finance en Finamark. Ik hoop dat het daarmee iets duidelijker is. Ik ga meer video's maken over Finamark. Ik denk dat het een interessant platform is. Heeft niet zo heel veel leningen vooralsnog. Het is nog maar net gestart in feite. Het is nog aan het groeien. Het zit nog in de opstartfase. Maar het lijkt me wel een interessant verhaal. Je ziet ook dat ten opzichte van toen ze echt begonnen, is het verhaal ook een stuk beter geworden, degelijker. Dus ik denk dat daar een mooi platform uit voort kan komen. Maar er zal nog heel veel gaan veranderen in dat platform. Als je daar nu in gaat beleggen, ben je nog echt een van de eerste beleggers die daarmee bezig gaat. En ja, ik zit er dan nu ook in, maar je zag al met nog een heel klein bedrag. Dus ook ik ben nog aan het opstarten in dat platform. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit videokanaal. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daar op de gratis nieuwsbrief. En ga ook naar www.p2pfinance.nl. En schrijf daar ook in op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!